We staan hier nu voor de openbare bibliotheek van Sneek. En een van de panden die in de bibliotheek betrokken is het oude woonhuis van de familie Ten Kate in Sneek. Ten Kate is hier dus niet geboren, maar heeft hier wel een groot deel van zijn leven doorgebracht. In 1883 heeft de familie het verkocht en is deze tak van de Ten Kate-familie ook uit Sneek verdwenen. Het is een ras-echte Sneker. Siebes vader was burgemeester van Sneek. Hij was ook leerlooier. Hij had een eekmolen en een vellenbloterij aan de Woudvaart in Sneek. Het was echt een familie van stand. Maar zodra Siebe Ten Kate naar Parijs vertrokken was, is hij in zijn eigen geboortestad eigenlijk vergeten. Monsieur, une cigarette, une cibiche, ça n'engage à rien. Si je te plais. Het was een stille man, een teruggetrokken man. We weten over zijn geschiedenis in Sneek heel weinig. We weten dat hij tekenles heeft gehad van de heer Groeneveld. Maar meer weten we ook eigenlijk niet. En ook in Parijs leidde hij een vrij onopvallend leven. Hij trok zich niet zoveel aan van discussies over kunst. Hij zat in zijn atelier met een aantal katten en een hond. En ja, daar voelde hij zich het meest thuis. Wist u dat deze Ten Kate bestond? Nou, we hebben wel eens van Ten Kate gehoord. Maar niet zozeer van dat hij ook echt een Ten Kate was die echt veel schilderde. Nee, dat niet. Okay. Maar wat de moeite waard, hè? Absoluut de moeite waard. Zeker de moeite waard. De directe aanleiding is eigenlijk het afscheid van Arno Brok als burgemeester een aantal jaar geleden. En onze directeur heeft toen in onze collectieregistratie de woorden Sneek en Dordrecht ingetypt. Nou, en daar kwam eigenlijk maar één heel duidelijk resultaat uit. En dat is het schilderij wat hier achter mij hangt. Dat is een nachtgezicht op Dordrecht door Siebe Ten Kate. Dat was de directe aanleiding. Het grootste deel van de expositie komt bij Joop van Schaik vandaan. Wat ik hier zie, dat zijn nu allemaal schilderijen van Ten Kates. Boven Ten Kates, maar ook nog een paar andere. Waarom nu juist alleen Ten Kates? Hier val ik voor. En dan ga je op zoek. En elke keer dat je erin ziet, denk je, ja, dit is van een dermate hoge kwaliteit. Dat zou A, meer aandacht verdienen. En B, ik wil wel meer van die schilderen in huis hebben. Het is puur een kwestie van het herkennen van iemand die zijn vak tot in de vingertoppen beheerst en met passie, met heel veel gevoel bezig is geweest. Het is de eenzame zoeker, de melancholieke man met zijn prachtige sneeuwlandschappen, verstilde zeegezichten. Kortom, het is iemand die tijdens zijn leven tekort is gedaan, maar ik hoop dat wij daar iets aan kunnen veranderen. Ik ben uiteindelijk verbaasd geweest dat er zoveel schilderijen van Ten Kate nog in omloop waren. Want ik heb er zelf 2. Ik heb 2 neven. De een heeft er 2, ander 1. In het museum zijn er hier in Sneek een 2-tal. In het Rijksmuseum een paar. En er zullen ongetwijfeld, had ik gedacht, nog een aantal in het buitenland zijn. Maar dat dat werk zo groot is, dat had ik nooit gedacht. U heeft nog meer naar boven? Ja, meer. Mogen we eens kijken? Ja, natuurlijk. Ja. Wat zegt u, mevrouw? Nee, ik zeg maar... Wat zegt u, mevrouw? Let me niet op een rommel zeggen. Dat zeggen ze nog altijd. Ja, maar u heeft toch geen rommel? Nou, u wist toch dat ik kwam? Ja hoor. Ja. Dag. Wat heeft u veel? Nou, wat is veel? Ik heb een behoorlijk aantal Ten Kates. Hoeveel? Ik denk alles bij elkaar 45. Want hij heeft 90 werken gemaakt, geloof ik, ongeveer, toch? 90? Ik hoorde zoiets, nee? Ten Kate heeft honderden werken gemaakt. Als ik alleen als een catalogie nalees, dan moet hij toch zeker een 3000 werken hebben nagelaten. Van laat ik zeggen, van hele vluchtige schetsen tot zeer uitgewerkte schilderijen aan toe. Hij heeft een geweldige oeuvre nagelaten. Ja. Ja. En u heeft er 45? Ja, zoiets. En wat is uw doel? Ik heb tegen de man van HP De Tijd gezegd 100, maar dat haal ik niet. Nee. Qua leeftijd of qua geld? Qua leeftijd zeker niet en qua geld ook niet, want dan moet je zo... Kijk, ik heb een beperkt bedrag waar ik mee werk en dat af en toe wordt aangevuld met het feit dat ik andere schilderijen kan verkopen. Ja. Hoe kan het dat een schilder als hij min of meer vergeten wordt? Iemand wordt vergeten als hij zich terugtrekt en hem
geen helpende hand wordt gegeven of geen moeite wordt gedaan om hem weer terug te trekken. Sybe Johannes die had niet de behoefte om terug te willen naar Sneek en omgekeerd. Heeft Friesland een kans gemist? Ik denk het wel, maar daar kan je Friesland niet de schuld van geven. Hij is weggetrokken omdat hij niet meer in het ouderlijk milieu paste. Had niks met Sneek te maken? Dat, nou in zoverre natuurlijk dat de sfeer van Sneek paste niet zoals hij zich ontwikkelde. En nu heeft hij zomaar opeens een echte ten kate. En dan bedoel ik een echte ten kate thuis. Ja, dat was een bijzonder plezierige ervaring. Meneer is hier al een keer eerder geweest om de collectie te bekijken. Stel, u heeft nog 30, 40 jaar te leven. Die heb ik niet. Maar stel? Nou, ik ben nu 72, dus dat... Wat gaat er dan gebeuren met het werk? Mijn kinderen die interesseert niet. Ik zal eens een keer gaan nadenken met mijn oudste zoon wat we met zijn collectie gaan doen. En of het wordt verkocht of er gaat een gedeelte naar een museum toe, dat weet ik nog niet. Maar wat is dan uw doel? Dat het goed bewaard wordt of dat u er veel aan verdient? Het moet goed bewaard worden. Ik heb nu een behoorlijke collectie en ik zou het niet zo leuk vinden als die collectie uit elkaar zou vallen. Ook al brengt het er wat minder op. Ook al brengt het wat minder op, precies. Ja.